Hey, ben ik ook wel benieuwd wat jouw favoriet is. Als je mag kiezen tussen de McDonald's, Burger King of KFC. Wie kiest ervoor McDonald's? Ja. McDonald's. Jij ook McDonald's? Ja, ik ook McDonald's. Ik ook met McDonald's. Wie kiest er voor de Burger King? Oeh, dat zijn er niet veel, niet veel. Een paar. En wie voor de KFC? Ja, leuk. Vanavond als thema, je hebt het vast al voorbij zien komen, soul food. Soul food. En weet je, het kan zo zijn dat je misschien een favoriet bent van de Burger King. Nou, niet zo heel veel hier. Dan eerder de KFC of de McDonald's. Hey Bart. Maar dat je misschien inderdaad favoriet bent van dus de KFC of de McDonald's. En dat je daar misschien wel elke avond wil eten. Dat je denkt, dat is zo lekker. Dat is zo fijn om daar gewoon elke avond te eten. Maar dat is eigenlijk totaal niet gezond voor je. Dan word je misschien heel dik, maar onder andere kan je gewoon best wel ziek ervan worden. Weet je, dat is gewoon geen goed voedsel wat je binnenkrijgt. En dat is eigenlijk waar we vandaag op gaan inzoomen. Wij met z'n tweeën op Soul Food. Van wat is nou goed voedsel, geestelijk voedsel of ander soort voedsel wat wij aan onszelf kunnen geven. En daar denk ik vooral aan van waar besteed je je tijd aan? Ja. Waar besteed je je vriendschappen aan? Waarmee vul jij je tijd, je leven, jezelf mee? Dus dat is inderdaad iets waar we vanavond naar gaan kijken. Maar laten we eerst even bidden. Ja. Yes? Cool. Heer, dank u wel, Vader, dat we vanavond bij elkaar mogen zijn hier met Younger Free Den Haag, Younger Free Tilburg en Younger Free Rotterdam. En dat we een gave avond vanavond mogen hebben, Heer. Heer, wilt u vanavond zegenen, wilt u door ons heen spreken en dat we gewoon weer opgebouwd naar huis mogen gaan. Dat we onze relatie met u mogen versterken, mogen verdiepen. Of misschien als we u nog helemaal niet kennen, dat we vanavond gewoon uw liefde mogen ervaren en u mogen gaan leren kennen door alles heen, Heer. Heer, dank u wel dat we een goede tijd met elkaar mogen hebben en wilt u gewoon alles vanavond zegenen. In Jezus' naam. Amen. Amen. I'm gonna kick it off. Oké. Yes. Trouwens, voordat ik begin, kreeg ik net een mededeling. Onder jullie stoelen ligt voor iedereen een lolly. Oeh. Dat is een goede start, hè? Dat is een goede start. Lekker. Ik wil ook. Heb jij ook? Oh. Ik heb niks. Succes. Zo zielig. Thanks. Hier, samen delen. Cool. Thanks, Quinten. Nou, terwijl jullie allemaal je lolly openmaken, ga ik beginnen met het eerste punt. En het eerste punt mag op de beamer. Ik weet niet of jullie het kunnen zien. Zijn we er allemaal klaar voor? Elke dag een beetje tijd voor God. Yes, hebben we het voorin gehoord? Elke dag een beetje tijd voor God. En ik wil beginnen met een verhaaltje. Wie van jullie is er wel eens bij de IKEA geweest? En wie van jullie heeft er bij de IKEA wel zo'n pakket gekocht, wat je dan thuis zelf in elkaar moest klussen? Oh, ik hoor al wel dingen vreselijk. Nou, ik heb dat een paar maanden geleden ook gedaan. Ik ging samen met mijn moeder naar de IKEA. En want ik had een nieuwe kamer en we gingen een nieuw bureau knutselen. En dus wij gaan naar de IKEA. Wij kopen daar 2 bureaupoten. Van die poten die in een driehoek staan zo. Snap je? 2 bureaupoten, ja. En wij kopen die en wij gaan die thuis in elkaar zetten. Wij komen thuis en mijn moeder en ik pakken de 2 dozen uit de auto. En ik kijk mijn moeder aan en ik zeg, mam, zullen we een wedstrijdje doen? Wie als eerste de bureaupoot in elkaar heeft geklust. En mijn moeder is niet vies van een wedstrijdje, dus daar gingen we. En we telden af en ik scheurde de doos open. Ik pakte alle onderdelen eruit en ik begon ze in elkaar te klikken. En ik draaide hier een schroefje, daar een schroefje. En op een gegeven moment kwam ik bij het laatste onderdeel en het paste niet. Maar mijn moeder was ondertussen echt super langzaam bezig, want dat was mijn moeder. No offense naar alle moeders hier, maar mijn moeder is niet zo snel. Dus ik haal de bureaupoot weer uit elkaar en ik begin opnieuw. En ik probeer alles weer in elkaar te klussen op een net iets andere manier en het past weer niet. En al voordat ik opzij kon kijken, hoorde ik mijn moeder zeggen, ik ben klaar. En ik dacht, no, ik heb me verloren van mijn moeder. Dat is niet chill, guys. En toen dacht ik, hoe kan het nou? Hoe kan het nou dat mijn moeder dit wel is gelukt? En ik keek naast me en zij had iets gebruikt wat ik niet had gebruikt. Kunnen jullie het raden? De handleiding, yes. Nou, de handleiding. Hoe handig is een handleiding? Het geeft precies aan wat voor dingetje je in elkaar moet zetten. Het geeft je tips. Het geeft je een noodnummer voor als het niet lukt. En nu moet ik zeggen, een bureaupoot is niet zo moeilijk om in elkaar te klussen. Ook niet zonder handleiding. Maar misschien een kledingkast, iets ingewikkelder. En laat staan als we het over ons eigen leven hebben.
Hoe handig zou het zijn als er een handleiding was die ons tips gaf, die ons voorbeelden gaf, die gewoon allemaal ja, tips en tricks gaf over hoe wij ons leven kunnen leiden. En die heb ik goed nieuws voor jullie allemaal, want die hebben wij. En dat is de Bijbel. Goed bruggetje, hè? Ja. De Bijbel. Degene die ons gemaakt heeft. God in de hemel. Hij heeft jou gemaakt. Ieder haar op je hoofd. En hij heeft ons een boek gegeven wat jou gaat helpen om jouw leven te leiden op de manier zoals hij het bedoeld heeft. En laten we kijken naar een tekst. In 2 Timotheus 3 vers 15 tot 17. Daar schrijft Paulus een brief aan Timotheus. En het is een heel lang stuk. Dus ik ga het even voorlezen. Al vanaf je kinderjaren ken je de boeken. Door de boeken kun je wijs en verstandig worden. Ze leren je hoe je door het geloof in Jezus Christus kan worden gered. Alles wat God daarin heeft laten opschrijven is nuttig. Het kan de mensen iets leren, hen beschermen tegen verkeerd onderwijs over het geloof en hen opvoeden tot een leven zoals God het wil. Zo kunnen de mensen hun geloof ontwikkelen tot een volwassen geloof. Dan zullen ze geschikt zijn voor elke taak. Hoe vet is dat? Paulus zegt eigenlijk in deze brief, hij zegt, Timotheus, jullie moeten de Bijbel lezen. De Bijbel bereidt jullie voor op iedere taak. De Bijbel geeft je tips, tricks, voorbeelden. Alles wat je nodig hebt om jouw leven te kunnen leiden. En ja, ik snap dat het misschien toch wel iets moeilijks is, de Bijbel. Ik bedoel, wie van jullie heeft een Bijbel? Ik zie heel veel aan de lucht gaan. En wie van jullie leest ook zijn Bijbel? Dat zijn er toch een stukje minder. En dat begrijp ik heel goed, want de Bijbel is een moeilijk boek. De Bijbel is een moeilijk boek. Maar het is wel iets wat je kan gebruiken. En ik hoor soms wel eens mensen spreken over dingen die tegenwoordig gebeuren. In de social media, op het nieuws. En ik hoor ze wel eens over dingen zeggen zoals tegenwoordig gaat alles om geld. Tegenwoordig gaat alles om geld. En dan denk ik, wacht eens even. Als je in je Bijbel leest, zijn er ook verhalen waarin geld een hele belangrijke rol speelt. Ook verhalen waarin mensen alles doen voor geld. En ik hoor wel eens mensen zeggen, ja, tegenwoordig is alles zo druk. Ik heb het zo druk, ik moet zoveel doen. Dat is echt iets van nu. God begrijpt dat niet, maar dat is niet waar. Als je in je Bijbel kijkt, zijn er ook mensen die het heel erg druk hadden en die tegen God zeiden, hoe moet ik dit nu doen? En zo hetzelfde geldt het voor vreemd gaan. En al die dingen. Dat zijn helemaal niet dingen die nu alleen gebeuren. Dat zijn dingen die in het boek, in de Bijbel ook al voorkwamen. Als jij misschien in je omgeving mensen hebt, of misschien zelf wel daarmee te maken hebt gehad, dan ben je niet de enige. En mag je weten dat er advies staat in het woord van God over dat soort dingen. En dat geldt ook voor pesten en voor niet bijvoorbeeld bij je familie horen. In de Bijbel staat ook een verhaal over iemand en die werd gepest door zijn eigen broers. Hoe ging die daar nou mee om? En hoe ging God daarmee om met hem? Dat zijn allemaal dingen die je in dit boek kan vinden. En dit boek is dus voor iedereen heel erg belangrijk. En ik weet niet, het is super leuk, maar als je je Bijbel leest, dan lees je zelfs verhalen over mensen die vegetarisch waren. En toen was ook nog niet iedereen enthousiast. Maar vegetarisch zijn komt ook in het woord van de Heer voor. Ja, dus dat is heel erg cool. En ja, ik kan me dus heel goed voorstellen dat jij soms je Bijbel leest en dat je verhalen leest. Dat je misschien je Bijbel wel eens open hebt gedaan en dat je denkt, wat moet ik hier nou mee? En nou ja, een van de dingen die je kan doen is natuurlijk aan iemand om je heen vragen. Een van je connectleiders of iemand anders die misschien wat meer ervaring heeft met de Bijbel lezen. En vragen over bepaalde verhalen van, hey, hoe lees jij de Bijbel? Of wat bedoelen ze hiermee? En iets anders wat je kan doen is naar degene maken die het geschreven heeft. En dat is God. En in Psalm 42, daar gaan we straks ook een liedje over zingen. Dus ik ben heel erg fan van Psalm 42. Daarin schrijft David, overdag zal de goedheid en liefde van de Heer bij mij zijn. En 's nachts zal ik tot hem zingen, bidden tot de God van mijn leven. We lezen hier dat David een stille plek heeft, waarin hij met God praat. Waarin hij zijn vragen aan God stelt. God, dit is mij gebeurd. Ik begrijp niet wat ik hiermee moet. Ik heb misschien de boeken gelezen en ik kan de link gewoon nog steeds niet goed leggen. En we zien dat David een stille plaats opzoekt. En als ik naar mijn leven kijk, waar mijn stille plaats is, dan is dat toch wel mijn slaapkamer. In mijn slaapkamer, daar lees ik ook de Bijbel. En als ik iets niet begrijp, dan zeg ik gewoon hardop, God, ik snap niet wat hiermee bedoeld wordt. Kan u het mij uitleggen? Of Heer, dit is mij overkomen en ik weet gewoon niet hoe ik hiermee om moet gaan. En ja, en dat is iets waarvan ik denk dat het heel goed is voor iedereen om te hebben. Een stille plek waarin jij tegen God gewoon kan zeggen waar je mee zit. En dingen die je niet begrijpt. God is eigenlijk een soort hulplijn. Weet je wel, nog met de kruk. Je kan ook altijd nog de IKEA bellen als je het niet begrijpt.
Nou, zo kun je dus eigenlijk ook goed bellen, als je het niet begrijpt. En ja, dat is eigenlijk het eerste punt. De Bijbel en tijd met God. Dus lees zijn woord en lucht je hart om je ziel gezond te houden. Nou Lydia, wat is punt 2? Graaf Rosa, thanks. Als we inderdaad doorgaan op punt 2 daarin. Mijn tweede punt, first things first. En Rosa legt het eigenlijk al zo mooi uit als we inderdaad kijken om elke dag tijd te nemen voor God. Maar daarnaast is het ook zo gaaf om elke week samen te komen. Om op zondag naar church te gaan, om naar de kerk te gaan. Om op vrijdagavond naar Younger Free avonden te gaan. En ik vind het cool dat jullie hier allemaal zijn. Het is Black Friday, maar toch heb je ervoor gekozen om vandaag in church te zijn. En weet je, dat is gaaf en dat is cool. Weet je. We hebben gewoon een avond waar je opgebouwd wordt, hoop ik. En waar je uiteindelijk God gewoon mag ontmoeten en je relatie met hem mag versterken, mag verdiepen. En je kan het een beetje zien als een beetje als een telefoon. Weet je, een telefoon heeft een eigen batterij. Een eigen batterij en die gaat langzaam gaat die leeg. En een telefoon moet regelmatig worden opgeladen om te kunnen blijven gebruiken. En ik geloof dat wat Rosa net vertelde en ook op zondag naar de kerk gaan, dat momenten zijn als je stille tijd hebt, als je naar de kerk gaat, als je naar je connectavond gaat, dat momenten zijn waar je je telefoon even kan opladen. Dat je even weer kan connecten met God. Dat je even in hem gehaakt zit en dat je weer even kan opladen. Samen met vrienden of inderdaad persoonlijk zelf als je stille tijd houdt. Dat je even met God weer connect en weer even je batterij vollaat. Zodat je er weer een dag tegenaan kan, dat je er weer een week tegenaan kan. Dat je helemaal vol bent en dat je mag doorgeven aan andere mensen. Gods goedheid, Gods liefde. En dat is gewoon zo gaaf. Weet je, en het is cool dat we God op de eerste plaats kunnen zetten in ons leven. En als we kijken naar een Bijbeltekst daarover, in Matteüs 6 vers 33... Zoek liever eerst het koninkrijk van God en zijn gerechtigheid. Dan zullen al die andere dingen je erbij gegeven worden. Weet je, God zegt duidelijk in zijn woord van, hey, zoek eerst mij. Zoek mij als eerste. Zet mij op nummer 1 in je leven. Geef mij je prioriteit. En dan hoef je voor de rest eigenlijk geen zorgen meer te maken. Want de rest zal je dan gegeven worden. God zegt niet van, hey, zoek mij en zoek dan de rest. Maar God zegt, hey, zoek mij en de rest zal je gegeven worden. Weet je, als wij God op nummer 1 zetten in ons leven, en dat geloof ik zeker, dan zal God de andere dingen aan ons geven. Zal God je vriendschappen geven, wil God je vrede geven, wil God je liefde geven. Weet je, dingen waar wij naar op zoek zijn, bemoediging, acceptatie in God, wil hij ons allemaal geven als we hem op nummer 1 zetten in ons leven. En misschien is het cool, Rosa, om daar even op in te zoomen. En zometeen ook die vraag voor jou. Maar als ik eerst even naar mezelf kijk. Van ja, we hebben het inderdaad over van, weet je, God op nummer 1 zetten in je leven. En stille tijd door de week. En tijd vrijmaken voor God. Als ik naar mezelf kijk als tiener zijnde. Ben ik soms ook wel benieuwd van, weet je, hoe deed jij dat als tiener? Maar als ik eerst naar mezelf kijk. Ik ging vroeger, nou, ik ben opgegroeid als dochter van de pastor. En iedereen ging er eigenlijk standaard vanuit dat ik op vrijdag in de kerk was. Want dat wordt eigenlijk een beetje van je verwacht. Als je dochter van de pastor bent, dan kan je niet zeggen van ja, ik ben er niet. Maar ik vond het stiekem vond ik wel heel spannend om dat op vrienden tegen vrienden op school te zeggen. Weet je, als vrienden soms naar me toe kwamen op school en wel eens aan me vroegen van hey, vrijdagavond gaan we wat leuks doen samen. Dan vond ik het zelf persoonlijk heel erg spannend om te zeggen ja, eigenlijk kan ik niet. Ja, ik ben een avond in de kerk, weet je wel. Weet je, ik vond het zelf best wel spannend om daar mee om te gaan. En ik had op een gegeven moment ook een vriendin. En die zei tegen me van, ja Liet, eigenlijk wil ik je vriendin niet meer zijn. Want jij, op vrijdagavonden ga je nooit wat leuks met ons meedoen. En jij gaat alleen maar elke keer naar de kerk toe. En sindsdien, ze was echt een goede vriendin van mij. We deden heel veel samen, weet je, fietsen altijd samen naar school. We gingen altijd leuke dingen doen samen. We waren echt goede vrienden. En vanaf dat moment zei ze van, ja, ik ga op zoek naar andere vrienden. Want in het weekend en op zondag en op vrijdagavond heb je eigenlijk geen tijd voor mij. En zelf vond ik dat heel erg moeilijk. En op dat moment kwam ik eigenlijk in een splitsing. Dat ik kon kiezen van, oké, wat ga ik nu doen? Ga ik toch proberen een goede vriendin voor haar te zijn? Zodat ik mijn vriendschap niet verlies. En dat ik dan misschien toch af en toe niet naar de kerk ga. Of ga ik er inderdaad voor kiezen dat ik wel naar de kerk ga. En dat ik dan inderdaad eigenlijk een vriendschap daardoor kwijtraak. En ik ben blij dat ik uiteindelijk ervoor heb gekozen, standvastig ben gebleven en heb gekozen om wel naar de kerk te blijven gaan. En dat ik zie hoeveel vriendschap ik hier uiteindelijk ervoor terug heb gekregen. Hoeveel vreugde en hoeveel enthousiasme ik hier van God terug heb gekregen dat ik wel voor hem heb gekozen. En dat ik er toch voor koos, ondanks dat vriendinnen op school zeiden van Liet, ga alsjeblieft met ons mee naar een schoolfeest. Dat ik toch zei, nee, sorry, ik kies ervoor om wel in Gods huis te zijn.
En dat ik uiteindelijk daardoor, weet je, gewoon hier nu in church gewoon hele goede vriendinnen ervoor heb teruggekregen. Weet je, God gaat het uiteindelijk weer zegenen. Ondanks dat het toen heel moeilijk was en dat ik standvastig mocht blijven. Hoe heb jij dat meegemaakt, Rosa, als tiener zijnde? Mooi verhaal, heel goed. Nou, voor mij geldt eigenlijk een beetje hetzelfde. Op de manier dat ik... wat je zei inderdaad, dat je toch gewoon uiteindelijk kwam. Voor mij geldt hetzelfde. Ik zorgde dat ik iedere zondag hier was. En het maakt niet uit hoe ik me voelde, hoeveel zin ik er had. Ik zorgde gewoon dat ik er was. En ik wist dat ik ooit op een dag er profijt van zou hebben dat ik er zou zijn. Dus ik besloot voor mezelf, ik ben erbij op zondag. Ik ben erbij op vrijdag. Ik ga naar mijn connectgroep. En als ik er eenmaal ben, dan ben ik er. Ja. En wat ik nu zie, echt, misschien wel 5, 6 jaar later, is dat de plek hier eigenlijk echt mijn thuis is geworden. Dat ik helemaal geen zin meer heb om naar feestjes te gaan op vrijdagavond. Ik ben veel liever hier. Ik heb hier mijn vriendschappen. Ik heb hier gewoon de mensen op wie ik echt kan bouwen. En dat heb ik allemaal te danken aan die 5 jaar volharding. Van niet alleen mezelf, maar ook van mijn ouders. Die gewoon iets hadden van, je bent er. Ja, je bent er. En dat gaat over vrijdag en zondagen. En met stille tijd. Ik denk dat ik wist nooit zo goed hoe ik stille tijd moest houden. Ik hoorde wel van mijn connectleider dingen over dat je met God kon praten. Maar ik begreep het nooit echt goed. En ik denk dat ik al die tijd gewoon... iedere avond in mijn slaapkamer lag. Omdat ik gewoon dacht, ik ga gewoon letterlijk tegen God praten. Ik ga gewoon praten. En ik hoor niks, maar ik ga gewoon praten. Ik ga gewoon vertellen hoe mijn dag was. En ik merk misschien dat het echt pas het afgelopen jaar is. Dat ik echt merk dat er... meer in zit dan alleen ik die praat, zeg maar. Dat er echt iemand is die luistert naar mij. Dat God echt naar mij luistert. En dat blijkt in echt superveel verschillende dingen. Dus ja, hoe het al die tijd eigenlijk is gegaan. Ik heb gewoon maar het op de gok genomen dat het werkte. Ik heb maar gewoon op de gok genomen dat wat Lydia hier al die tijd tegen mij zei, dat waar was. En dat heeft heel goed uitgepakt voor mij. Ja, ja. Cool om te horen. Ja. Ja, dan gaan we over naar punt 3. Punt 3, I'm in charge. Zeg maar even na, I'm in charge. Cool, I'm in charge. Ik ben in controle. En wat Lydia net al zei, eigenlijk waar we het al de hele tijd over hebben gehad. Waar voed je jezelf mee? Welke dingen doe je wel? Welke dingen luister je wel? Welke dingen, waar ga je wel heen? Waar ga je niet heen? En nu wil ik inzoomen op een punt. Wat doe je niet? Wat doe je niet? En ik wil beginnen met een verhaal over mezelf. Dat heb ik toevallig net nog aan iemand zitten te vertellen. Ik heb Instagram. Wie van jullie heeft er Instagram? Ik kan beter vragen, wie heeft er geen Instagram? Nou, toch, een paar mensen. Ben je verder weg van? Nee, geen gekke dingen. Oké, Instagram. Ik volg heel veel mensen op Instagram. Dat vind ik gewoon leuk. En op een gegeven moment volgde ik een meisje. En een super aardig meisje. Ik ken haar uit de buurt. Ik had haar nog nooit echt gesproken. En ik vond dat zij altijd alles eigenlijk heel goed had. Ik zag haar en ik vond haar heel erg mooi. En ze had een leuke vriend. En ze had dit en ze had dat. En iedere keer, iedere week, iedere dag kwam er weer een foto online. En iedere keer als ik dat zag, dacht ik, ja, not me. Wie herkent dat wel, dat je iets ziet en dat je denkt, not me. Oké, een paar mensen die durven het toe te geven. Lydia, heb jij dat wel eens gedacht? Ja, zeker. Ja, daarom. En op een gegeven moment begon ik er ook over te praten tegen mijn vrienden. Dan zei ik, oh, Lisa, moet je zien, dit meisje. Zij heeft echt mooi haar. Dat heb ik allemaal niet. Ah, leuk. Dan lachen we erom, weet je wel. Of ook, kijk, zij heeft een vriend, ik niet. Haha, weet je wel. Je lacht erom. Maar toch, in mijn hart had ik al besloten dat ik dus op een mindere positie stond. Iedere keer als ik een foto voorbij zag komen op Instagram, kreeg ik een rot gevoel. En dat had niks met haar te maken. En als we kijken in de Bijbel is waarop geschreven staat hoe ik me voel. God wist het al toen hij dit schreef. In Matteüs 12, vers 34. Yes. Dan spreekt Jezus eigenlijk tegen de Farizeeërs, maar dat maakt niet uit. Het gaat eigenlijk om de laatste zin, of de middelzin. Want waar het hart vol van is, daar loopt de mond van over. Of een mens vol goedheid of vol slechtheid zit, blijkt uit wat hij zegt. En als ik kijk naar mezelf, en ik ga nu niet zeggen, ik zit helemaal niet vol slechtheid. Dat is niet wat ik hiermee bedoel te zeggen. Maar ik bedoel wel te zeggen dat wat ik zei, dat iets was wat al in mijn hart vastgesloten zat. Begrijp je wat ik bedoel? Waar ik over sprak, dat had ik in mijn hoofd en in mijn hart en in mijn ziel eigenlijk al opgenomen, zeg maar. Dus iedere keer als ik tegen mijn vriendin zei, oh, zij heeft mooie haar, dan dacht ik eigenlijk, maar ik niet. En ja, dat zijn dingen waarvan het niet goed is om jezelf mee te vullen. En ik wil nog als eerste punt inzoomen op iets waar we allemaal wel mee te maken hebben. En dat is bijvoorbeeld een verslaving. Een verslaving is iets wat jou in de macht houdt. Als we zeggen, I'm in charge. Een verslaving is iets
wat eigenlijk ons onder controle houdt. En een verslaving kan echt van alles zijn. Hè? En het hoeft helemaal niet slecht. In het begin hoeft het niet slecht te zijn. Een verslaving kan zijn hele lichte dingen, zoals. Een game. Gamen. Misschien game jij wel heel veel. En op het moment dat jij gamet en je denkt, nu is het tijd om iets anders te gaan doen, denk je, dan kan je toch niet stoppen. En misschien zit het wel in Netflix kijken. Wie kijkt hier Netflix? En wie kijkt hier een beetje te veel Netflix? Precies. We gaan straks even voor Lydia bidden allemaal. Nee, maar dat zijn dingen die niet erg zijn. Maar als het de macht over jou heeft, dan is het niet meer gezond. En dan doet dat iets in jou waar je misschien op het moment zelf niet iets van voelt. Maar dat is iets wat in jou zit en wat er moeilijker uitgaat dan dat het erin komt. En dat geldt ook voor bijvoorbeeld gokken. Misschien dat jullie dat nog helemaal niet doen. Hopelijk onder 18 niet. Maar dat zijn dingen waarvan je ook op het nieuws ziet. Mensen raken daar verslaafd aan en dat is heel erg heftig. En het kan ook zijn schelden. Misschien scheld jij en heb jij zoiets, nou dat wil ik niet meer doen. Maar toch iedere keer zeg je het weer. En dan heb je bijna het idee alsof je niet de controle hebt over je eigen mond. Dat zijn dingen waarover jij niet meer de controle hebt. En dan is het moment om te zeggen, I'm in charge. Jij bent in charge over de dingen die je toestaat in je leven. De dingen waar je naar luistert in je leven. De dingen die je opzoekt wanneer je in je eentje bent. Al die dingen, dat zijn dingen waar je ownership, waar je controle over moet nemen. En die controle hoef je natuurlijk niet in je eentje te nemen. Want dat is de reden waarom het goed is om naar church te komen. En om naar Connect te komen. Want daar zijn mensen die dat met jou kunnen doen. En ik denk dat het, dat is gewoon heel erg belangrijk. Want zoals God zegt, waar je over praat, dat is wat in je hart zit. Dus misschien is het cool om komende week of vandaag, vanavond eens te kijken naar mezelf. Waar praat ik eigenlijk over? Wat voor dingen zeg ik eigenlijk tegen mijn ouders? Wat voor dingen zeg ik eigenlijk tegen mijn vriendinnen? Wat zeg ik als ik op school kom? Want die dingen die jij spreekt, dat zijn dingen waar je in jouw hart mee zit. En dat kan natuurlijk ook andersom zijn. Als jij, wat God ook zegt, een mens vol goedheid spreekt ook goed. En ik hoop dat is waar we allemaal voor streven. Dat we goed spreken. En een van de dingen wat we net al hadden genoemd, waarmee je jezelf dus kon vullen, is Gods woord. Want dat is goed. En als jij jezelf vult met goed woord, spreek je ook goed. Begrijpen jullie dat? Als je jezelf vult met goed woord, dan spreek je ook goed. En nu heb ik een klein lijstje gemaakt eigenlijk. Van dingen waar je misschien nu zelf even over na kan denken als ik ze opnoem. Dingen waar je misschien denkt, oh dat is wel iets waar ik aan zou kunnen werken. En laten we beginnen met dat lijstje. Waar kan ik aan werken? En dan heb ik het bijvoorbeeld over roddelen. Roddel jij veel? Spreek je veel dingen over anderen uit, negatieve dingen? Negativiteit, wat ik eigenlijk ook deed. Zei ik iedere keer tegen anderen, ja, maar ik heb het minder. Jaloezie. Eigenlijk nog meer wat bij mijn verhaal past. Heb jij ook als je Instagram opent en je ziet iets en je denkt, dat heb ik niet. Waarom heb ik dat niet? Dat soort dingen, spreek je dat uit? Trots. Eigenlijk een andere kant. Voel jij je altijd misschien nog wel beter dan anderen? En of een minderwaardigheidsgevoel waarin jij juist hebt, ik ben minder waard dan anderen. En terwijl je daar misschien even over nadenkt, hebben we daar nog. Nee, laten we dat maar niet doen. Ja, denk daar gewoon even over na. Zijn dat dingen waar jij misschien aan kan werken? En dan wil ik nog een ander lijstje opnoemen met dingen die juist heel goed zijn. Als jij zoiets hebt, oh, daar ben ik goed in. Want dat is wat we doen, positief praten. Dat ik daarin kan groeien en dat ik daarin anderen kan helpen. Dat is positiviteit. Daar hou ik persoonlijk van, positiviteit. Liefdevol zijn. Blij zijn. Blije dingen zeggen. Trouw zijn aan je vriendinnen. En respect tonen naar andere mensen. Dat zijn eigenlijk dingen waarvan jij kan checken. Oh, mijn ziel zit op wat ik voed. Zit op de goede plek, zoals God zegt. Wat ik neem, dat is ook wat ik uitspreek. Ik zit op de goede plek. Ik ben goed bezig. En nu wil ik eigenlijk aan Lydia vragen. Zijn er bij jou dingen waar jij bewust afscheid van hebt genomen? Omdat jij dacht, oh, dat is niet goed wat ik nu aan het doen ben. Goeie vraag. Nou, ik denk eigenlijk waar jij zelf je verhaal over begon, maar dat we ons daar allemaal wel in kunnen identificeren. Als je inderdaad kijkt op social media. Weet je, wij groeien allemaal op met social media en zien zoveel, eigenlijk zoveel mooie dingen op social media. En alles ziet er zo mooi en zo goed uit, dat we soms inderdaad onszelf heel erg kunnen wegcijferen. En ik weet niet, misschien herken je het zelf ook, maar ik herken dat inderdaad wel bij mezelf. En ik moet mezelf daar echt elke keer alert op houden. Dat je inderdaad denkt van, alles wat je op social media ziet, is maar
soms maar 5 of 10% van iemand zijn leven. Weet je, iemand zet op social media leuke dingen. Zet jij wel eens op social media als je aan het huilen bent? Nee. Of als je ruzie hebt met je moeder? Nee. Of als je een slecht cijfer hebt op school? Nee. Nee, je zet vooral de leuke dingen op social media. En het is al zo snel dat je inderdaad kan kijken en kan denken van... oh, maar al mijn vriendinnen hebben het goed. Of allemaal mensen uit mijn klas, oh, die hebben allemaal zo'n goed leven. En dat je soms inderdaad eigenlijk jaloers kan worden. Of dat je inderdaad kan denken van, ja, oeh, ik zelf... ja, ik durf er niet per se over te praten. En wat ik inderdaad, om die vraag in te haken... soms kan je je vriendin zien op social media... en zie je dat het allemaal goed en leuk bij haar gaat... En dan durf je eigenlijk zelf niet meer aan te geven dat het met jou eigenlijk niet goed gaat. Omdat je bij haar alleen maar positieve dingen ziet. Maar blijf juist wel daarover praten met mensen onderling. En weet je, als het inderdaad minder met je gaat, wees niet bang. En bedenk ook van, hey, op social media is inderdaad maar 10% van iemands leven wat je eigenlijk ziet. Die persoon maakt ook inderdaad vervelende dingen mee. Maakt ook vervelende situaties mee. En bedenk dat inderdaad bij jezelf, dat het niet alleen maar goed is. Ja, en ik denk dat een hele praktische tip, als jij iemand hebt nu in je hoofd, ontvolg diegene gewoon. Dan, want jeetje, jij bent in charge. Jij bent in charge van wat je binnenkrijgt. Dus kies er gewoon voor om diegene te ontvolgen. Diegene hoeft echt helemaal niet verkeerd te zijn. Maar als het jou niet goed doet... Ja, ja. Ga ervan... Ja, run. Run, zegt de Bijbel. Ren weg. Ja, inderdaad. Hele goede tip. Hele goede tip. Hey, als we kijken naar het laatste punt van vanavond. De laatste. Nummer 4, real friends. Echte vrienden. En dat is inderdaad ook iets wat... waarmee wij onszelf kunnen vullen. En je hoort, misschien heb je er wel eens van gehoord... of je hoort af en toe van wat mensen zeggen van... laat mij zien wie je vrienden zijn... en ik zeg wie jij bent. En misschien denk je wel... dat is wel heel groot gezegd... maar eigenlijk komt het op neer dat inderdaad... laat me zien wie jij vrienden zijn... want zo ben jij eigenlijk ook. En misschien denk je wel... ja, maar die vrienden hebben niet zoveel invloed op mij... maar stiekem hebben vrienden heel veel invloed op jou... Hoe jouw vrienden, als jouw vrienden heel erg blij zijn, heel erg enthousiast zijn over iets en altijd vrolijk praten, dan ga je automatisch meedoen in die enthousiasme en ga je ook automatisch vrolijk praten. Maar als jouw vrienden misschien alleen maar depressief zitten en alleen maar weet je, negatief praten, zitten te roddelen, dan kan je misschien 2 of 3 keer zeggen van ja, weet je, wees een beetje vrolijker, doe niet zo negatief. Maar op een gegeven moment ga je ook in die sleur een beetje mee en ga je ook een beetje depressief voelen en ook een beetje negatief praten. Zoveel invloed hebben vrienden om jou heen. En daarom dat we inderdaad bemoedigen van... hey, kijk voor goede vrienden. Kijk voor vrienden die jou inderdaad verder helpen. Waar je echt bij kan zijn. Waar je inderdaad niet zomaar voor hoeft te doen alsof alles goed gaat. Maar vrienden waar je inderdaad echt mee kan praten. Die je bemoedigen. Die naast je staan. Die naast jou staan als je het een keer moeilijk hebt. Weet je, echte vrienden zijn inderdaad zoveel waard. En in de Bijbel in Spreuken 18 vers 24 staat het volgende... Wie veel vrienden heeft, raakt snel gerenoveerd. Een echte vriend is meer waard dan een broer. Als je veel vrienden hebt... Weet je, eigenlijk is 1 echte vriend is zoveel meer waard dan dat je heel veel vrienden hebt. Soms kunnen we ermee bezig zijn dat we denken... Ik wil veel vrienden hebben, heel veel vrienden. Die is mijn vriend, die is mijn vriend. Maar uiteindelijk gaat het erom van... Heb jij 1 of 2 echte goede vrienden waar je echt jezelf kan zijn. Want dat is soms zoveel meer waard dan dat je een hele grote groep vrienden hebt. Misschien denk je, oh ja, ik heb een hele grote groep vrienden... waar ik lekker in de pauze altijd gezellig mee zit te kletsen. En waar we veel lol mee hebben en we lachen heel veel. Ja, we zijn echt goede vrienden. Ja, heel veel vrienden zijn we van, heel veel vrienden. Maar als het dan een keer moeilijk met jou gaat... als je een keer echt een moeilijke situatie meemaakt... staan die vrienden dan ook voor jou klaar? Of staat 1 vriend waar je misschien wel... veel mee kan lachen, maar ook goede gesprekken mee hebt. 1 vriend die weet waar jij doorheen gaat. Zo'n vriend, die staat echt voor jou klaar als je het moeilijk hebt. Weet je, die staat echt voor jou klaar. Omdat je inderdaad gewoon eerlijk kan zijn met diegene. Je kan jezelf zijn en je durft te vertellen waar je doorheen gaat. En weet dat je niet wordt uitgelachen. Zomaar. En misschien denk je inderdaad wel van... ja, maar Lydia, dat is inderdaad een mooi verhaal. Echte goede vrienden. Ja, maar dat heb ik eigenlijk niet. Weet je, dan wil ik je een tip geven van als jij als allereerste een goede vriend voor iemand anders gaat zijn. Als jij gaat beginnen met iemand bemoedigen, met inderdaad bemoediging uitspreken tegen iemand anders helpen, een luisterend oor zijn voor iemand anders. Een vriend zijn die jij eigenlijk wilt hebben, als jij zo'n vriend voor iemand anders gaat zijn, dan gaat God zeker zulke vrienden ook aan jou geven. Dan gaat God uiteindelijk ook zulke vrienden aan jou geven, want dat staat ook in de Bijbel in Lucas 6 vers 31. Behandel anderen zoals je... wilt dat ze jou behandelen.
Weet je, misschien ben je op zoek naar goede vrienden. Zou best kunnen. Ik denk dat wij allemaal in die fase wel eens hebben gezeten. Ikzelf, jij misschien ook wel. Maar dat we allemaal wel erin hebben gezeten dat we op zoek zijn naar goede vriendschappen. En dan wil ik je inderdaad de tip geven. Ga inderdaad eerst een goede vriend zijn voor iemand anders. Want dan zal je uiteindelijk een goede vriend daar ook weer voor terugkrijgen. Want dat heeft eigenlijk aantrekkingskracht. Weet je, stiekem wil iedereen inderdaad wel bemoedigd worden, opgebouwd worden. En dat heeft aantrekkingskracht. Als wij inderdaad positief zijn tegen anderen, dat we inderdaad ook positieve vrienden daarvoor terug zullen krijgen. En nog één vraag om inderdaad hiermee af te sluiten, Rosa. Wat vind jij belangrijk aan een goede vriendschap? Wat vind ik belangrijk aan een goede vriendschap? Wat ik belangrijk vind aan een goede vriendschap is dat ik altijd bij diegene terecht kan. En ik heb hier ook echt wel wat vriendinnen zitten waarvan ik weet dat ik ze altijd gewoon kan bellen. Dat ik ze altijd dingen kan vertellen over wanneer iets niet goed gaat. En dat ik me niet hoef te schamen als ik iets zeg wat misschien niet zo negatief is. En dat ik ook weet dat zij zullen zeggen, hé, maar Rosa, dat is niet zo. Dat heeft geen grip op jou, weet je wel. Zij zorgen dat ik, als ik van het pad af ben, dat ik weer terug op het goede pad kom. En dat is misschien heel diep. En ik vind het ook heel belangrijk dat ik het gewoon leuk heb met mijn vrienden. En dat zij ook naar de kerk willen komen. Ik vind mijn vrienden die naar de kerk komen echt de allerleukste vrienden. Ja, dat zijn gewoon dingen die ik heel belangrijk vind aan mijn vrienden. Ja, cool. En je zei het inderdaad al. Ik denk, we hebben het al vaker genoemd vanavond ook over connectgroepen, crews. Als je inderdaad op zoek bent naar vriendschappen of als je hier misschien nog maar net in de kerk komt. Weet je, we hebben om de week op vrijdagavond connectgroepen waar we inderdaad samenkomen met elkaar. En gewoon inderdaad het leven lekker samen doen. Weet je, we soms wat dieper nog in de Bijbel duiken, maar ook gewoon lekker samen met elkaar eten, lol hebben. En inderdaad gewoon naar elkaars verhaal luisteren, elkaar bemoedigen, naast elkaar staan. En dat is eigenlijk gewoon inderdaad een connectavond dat we om de week hebben. En als je nog niet bij een connect zit, wil ik je inderdaad echt bemoedigen van probeer er eentje te zoeken. Kom naar ons toe of naar iemand anders van de leiders. Want we willen inderdaad echt gewoon een leuke connect voor jou vinden. Waar je inderdaad goede vriendschappen kan bouwen. Waar je als vrienden om elkaar heen kan staan. Voor elkaar kan bidden. En gewoon echt het leven samen kan doen. Niet alleen als het leuk is, maar ook als het juist moeilijk is. Ja? Cool. Hey, ik denk dat we nog even met elkaar gaan bidden. En dan gaan we weer verder. Heer, we zijn nu gewoon onwijs dankbaar, Vader. Heer, dat u zo'n goede God bent en... Heer, wilt u gewoon alles zegenen op elk gebied, Heer. Heer, wilt u om ons heen staan. Heer, als we door de week stille tijd houden, als we op zondag naar de kerk gaan of naar Younger Free avonden. Heer, dat we ervoor mogen kiezen om u op nummer 1 te zetten in ons leven. Dat we ervoor mogen kiezen om u als allereerste prioriteit te zetten in ons leven. En Heer, als het soms moeilijk is, ook met vriendschappen of met keuzes maken van ja, ga ik naar een schoolfeest of ga ik naar de kerk. Heer, dat u daarbij mag helpen, Vader. Heer, wilt u ons standvastig maken? Wilt u ons wijsheid geven om de juiste keuzes daarin te maken? En Heer, ik weet zeker, Heer, als we soms moeilijke keuzes maken, Heer, dat u uiteindelijk dat zult terugzegenen hier door ons heen, Vader. En Heer, ik wil ook bidden voor iedereen hier die misschien op zoek is naar echte goede vriendschappen. Heer, dat u goede vriendschappen mag geven. Dat u goede vrienden om ons heen mag zetten waar we echt gewoon onszelf bij mogen zijn. En gewoon samen met u en samen met goede vrienden om ons heen het leven mogen doen, Heer. En Heer, zo bid ik voor iedereen, Vader, dat we echt inderdaad een goede vriend of vriendin mogen vinden die naast ons staat. En die ons helpt, Vader, op elk gebied in ons leven. Dank u wel, Heer, dat u een goede God bent en een grote God bent. In Jezus' naam. Amen. Amen.